What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom op het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En ik zal het jullie vertellen, we hebben wel een schoen deze week. Er zijn eigenlijk wel wat meerdere schoenen die deze week uitkomen. Maar ik moet ook heel eerlijk zeggen man, die Jordan 1's die deze week uit zijn gekomen. I mean, ze zijn wel leuk, maar zitten we nou op die kleuren te wachten? Zitten we nou echt op een elephant print op een hele Jordan te wachten? Ik snap wel dat de silhouet van de Jordan 1, het is wel de cut die we allemaal verwachten. En dat soort dingen met die Jordan 1 snap ik. Maar het is een beetje te veel elephant print. Om heel eerlijk te zijn. Maybe you guys like it, maar ik vind het niet de moeite waard om het zo te aan te kaarten als echt letterlijk een item. Dus ik geef het wel dus de Jordan 1 Elephant Print of de Jordan 1 White Cement. Die moet wel deze week uitkomen, maar are we gonna really get this one? Let me know in the comment sections what you guys think. Is it one that I had to, dat ik het echt moest uitleggen? Of denken jullie ook van, come on now Jordan en Nike. We snappen deze gimmicks, maar helemaal elephant print op een Jordan 1. Leuk, maar is een beetje overkill. I mean, it's like you're trying a little bit too much or you're not trying enough. Je denkt, oh ik gooi maar elephant print op een Jordan 1 and it's gonna sell out. I don't think so. But again, let me know in the comment sections. Maar laten we maar verder gaan met de daadwerkelijke Weekly Windup van deze week. Want deze week zitten we al op week 8. Dus het begint al rap te gaan met die weken. So let's see what we got for this week in week 8, week 8, week 8. Let's gizzy. De Jordan 6 Cool Grey moet deze week uitkomen. En jawel hoor, ik ben wel een Jordan 6 fan, dus ik ga deze wel heel netjes aankaarten. Wij snappen de Cool Grey colorway al. We hebben de Cool Grey bij de Jordan 11. We hebben de Cool Greys bij de Jordan 4. Volgens mij hebben we nog zelfs de Cool Greys bij de Jordan 5. I mean, dat zijn allemaal subtle, maar dope colorways. Dat kan je gewoon met heel veel dingen dragen. I mean, het is niet al te opvallend. Het is gewoon, hoe zeggen de mensen nou tegenwoordig? Het is gewoon clean. Het is gewoon een clean sneaker. Kind of like the Jordan 6 Carmine. En de Carmine is ook een hele beautiful schoen met de Carmine red op de panelen. En dan heb je ook gewoon die witte accenten op de main color blocking. De leer op de Cool Grey is toch wel ietsjes dikker. Ietsjes meer premium. I mean, premium is een beetje suspect deze tijden bij Nike en bij Jordan. Maar om premium erop te zetten, that means that there's a little bit more feel bij de sneaker. En you see a little bit more wrinkles bij de leer. Wat we wel dope vinden. Maar of het echt premium is, dat durf ik niet te zeggen. I say, let's put one premium on it instead of like 3-4 premiums. Om echt aan te kaarten van, there is a premiumness to it. Maar het is niet dat je zegt dat het is een uber premium. En ik weet niet of jullie het weten, als je dus de side panel of de side view van de sneaker hebt in de back bij de heel, zie je ergens een beetje een 2 silhouet uitkomen. En then as you go into the front of the sneaker on the side view, zie je dus de 3, the formation of the 3, like a 23 op dus de Jordan 6. I don't know if you guys know that, but bij deze, dat hoort ook nog bij de Jordan 6. De Jordan 6 is the sneaker where he won his first title in against the Los Angeles Lakers and Magic Johnson met de, I mean, that is just glorious. And he went on to win like 3 titles. And then he stopped for a minute and came back, met de Jordan 11 and won another 3 titles. I mean, ik hoef jullie niet uit te leggen hoe goed Jordan was. Maar die Jordan 6 sneaker was the first sneaker where he actually won a title in.
De Jordan 6 vind ik persoonlijk een beautiful sneaker. I mean, nog zelfs met die spoiler aan de achterkant. Bij deze zit er geen Nike Air op de back booty, because it's not an original colorway that Jordan wore. Maar we're not mad at the Jumpman in dit geval hoor. Vooral niet op een net ietsjes meer premium leer op de heel counter. I mean, we're all happy with it. At least I am. Want die nostalgie van die Jordan 6 en nog die colorway van de Cool Grey is gewoon daar. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, I mean, ik zit wel de Jordan 6 heel hoog te prezen, maar de colorway van de Cool Grey, I'm not sure if I'm gonna get this colorway, omdat ik al die Jordan 6 hair heb, dat ongeveer die colorway is. En ik heb natuurlijk ook nog die Carmine met die color blocking. Niet met het grijs, maar it's the same kind of color blocking. Dus ik moet nog even nadenken of if I'm gonna go for this one, maar if I didn't have the Jordan 6's dat ik net heb aangekaart, dan, I mean, it would have been a must cop for me. Maar dus dat, pieps. Dat was de Weekly Windup van week 8, week 8, week 8. En ik weet, het was wel een beetje aan de korte kant, maar echt, het is echt die Cool Grey Jordan 6 wat echt die sneaker is van de week. Die andere twee, jammer man. Die andere twee echt jammer. En vooral nog die Elephant Print Jordan 1. I mean, let me know what you guys think in the comments. Want ik vind het echt een beetje overkill, al die Elephant Print op die Jordan 1. En misschien een beetje accent erop, zou ik zeggen van, ja wel man, let's go. Maar this is overkill man, even serieus. Maar ja, dat was dus de Weekly Windup van week 8, week 8, week 8. Laten we maar gelijk kijken what happened to the two sneakers from last week. Let's get de Jordan 1 High 85 Black and White, je wil bijna panda zeggen, maar let's keep it on Black and White, was dus verleden week uitgekomen. Ik zal je gelijk vertellen, ik heb gewoon een dikke L bij die sneaker gekregen. Het was wel een dope sneaker, moet ik ook heel eerlijk zeggen. Simpel, black and white. De materialen waren alright en zo, maar het is de cut. De cut van de 85. I mean, that is gewoon the original cut. They did their best to make it as close as possible to the original 1984-85 van dus de Jordan 1 when Jordan was playing. Hebben ze, naar mijn idee, want ik heb die sneaker wel in hand gehad, naar mijn idee hebben ze het wel goed gedaan. Dus ik vond het wel een beetje jammer that I did not get a W on the sneaker. But hey, I'm saving a little money, dus geen stress. Maar het zijn one of the few sneakers op de sneaker app dit jaar that actually sold out with no problem. Wat ergens wel dope is, because er zijn toch wel veel sneakers die blijven liggen. Dus als we gaan kijken naar de resale in een size 13 gang, dan zie je dat de prijs is om en bij de €300 voor die sneaker. Dus op een retail van €200. En if you flip it at €300, you'll probably make like 40, 50, at the most like €60. Which is not bad. Het is ietsjes meer dan lunch money. Maar dit is wel een sneaker dat ik denk, als dingen weer normaal worden, people have more money in the pocket, more spendable money en zo, dan gaat dit sneaker echt wel omhoog. I mean, I don't know if it's gonna hit 500, I don't think so, maar misschien een €400, 380, 400, on a good day 450, 420, I don't know. Ik denk wel dat het eventueel die richting in kan gaan. Dus if you have the sneaker in hand, you tried it on, je denkt, ja, het is allemaal leuk en zo, maar ik heb er toch niet zoveel mee. If you wait a while, there might be a chance dat die prijs gaat opkrikken. Van de Jordan 1 Black and White gaan we verder met de Jordan 13 Playoffs die ook verleden week uit was gekomen. Echt die performance sneaker, Jordan wore it in his last title run
up until the finals. And then he switched to the Jordan 14's, waardoor wij het weten van The Last Dance, the iconic last shot against Utah in Karl Malone to win it. Gewoon his 6th title. En toen was hij er weer klaar mee en zo. Maar I mean, just to win die hele reeks daar met die laatste schot met Jordan against Utah voor de tweede keer. En voor de tweede keer dat hij 3 keer op rij die kampioenschap heeft gewonnen. He cemented that time and space with that shot gewoon en de Jordan 14. Maar before that, al die andere series van dat playoff run van 1998. I mean, he was wearing the Jordan 13 playoffs gewoon. And he was destroying everybody in that sneaker. Als we gaan kijken op de sneaker app, zien we dat er nog steeds wel bepaalde maten zijn die nog steeds available zijn op de sneaker app. Maatjes 40 tot en met 43 zijn nog steeds available. Je hebt de outskirt maten zoals maatje 51,5 die nog ook available is. En ook nog een 35,5. Maar most other sizes zijn gewoon gone. En sowieso die 47,5 is ook gewoon gone. Maar er zijn nog wel bepaalde maten. En als we gaan kijken naar de resell, dus de retail was €210 if I'm not mistaken. Als we gaan kijken naar de resell, stelt niet zoveel voor. Je moet blij zijn if you can sell it for like 200, 220 at the most. Dus you're gonna lose money selling it regardless. Stel je voor dat je maat wel is uitverkocht, like the 47,5. Dan zou je nog op de resale market kunnen kijken en you'll probably pay like 20, 30 euros above retail. Dus het is ergens nog wel te doen. Maar nog steeds een dope sneaker, maar je ziet op de resale market dat er net wat mixed feelings erover zijn. So if you have between 40 en 43, kan je nog gerust op de sneaker app de sneaker gaan halen. Als je dat niet hebt, you can still have somewhere a little bit of luck that you can get it for not too much above retail right now. Maar de vraag blijft nog steeds, wat gaat het doen after of na een jaartje of einde van het jaar of volgend jaar zomer? That all depends if die sneaker is gonna sell out uiteindelijk of niet. En dat er misschien een beetje hype komt. Ik denk het hier in Nederland niet, but I could be wrong. Ik denk eerder dat there's a little bit more hype in the United States for this Jordan 13. Maar you never know what could happen als de economie weer omdraait en dat dingen weer wat beter gaan. Mensen hebben ietsjes meer geld in hun zak, more money to splurge. Dan kan het wat makkelijker zijn dat deze sneaker omhoog gaat. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 8, week 8, week 8 en natuurlijk de recapje van week 7, 7. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen. En YouTube doet ook niet zo moeilijk met die algoritme van de subscription button en dat soort gekke dingen. Maar de notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Every single time again. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.